Ew. 3, 2. Zitten er knopjes in? Welkom en leuk dat je kijkt naar deze video. Vandaag doen we de Baby Food Challenge. Ik denk dat het niet echt zo lekker is. Ik ben heel benieuwd. We kunnen dus niet zien wat waarin zit. Dat zien jullie alleen, dus dat maakt het extra spannend. Ik ben klaar. Oké. Ben je er klaar voor? Ja, beginnen we bij deze? Ja. Het is best wel hard ook. Dat is wat erop staat. En wij kunnen het dus niet zien. Het ruikt een beetje zoeter. Een beetje naar tomaatachtig of zo. Ja. Ik weet niet hoe roer of zo. Oké. Wel een goede hap, hè? Klaar voor? Ja, oké. 3, 2, 1. Eeuw. De textuur is zo vies. Deze is niet echt lekker. Nee. Oh. Maar wat voor smaak denk je dat het is? Ik weet niet. Iets van bonen, want het voelt wel... Ik weet niet, ik denk een beetje tomaat of appelachtig. Oké. Zullen we kijken? Ja. Bruine bonen met appel. Oh, dus jij had wel gelijk met je appel en ik wel gelijk met mijn bonen. Ja. De volgende? Ja. De kleur ziet er ook als zo vies uit. Oh, dit ruikt wel lekker. Geen idee wat het is. Nee. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Wat hoe? Even. Ruiken? Het ruikt een beetje zoeter. Iets van fruit in ieder geval. Ja, dat denk ik ook. Het is heel... Oké, kan ie? Ja, 3, 2, 1. Oh, maar deze is niet zo vies. Oh, ik vind deze nog wel goed. Kijk, ik vind deze wel lekkerder dan die andere. Ja, die is veel lekker. Deze is heel zoet. En ik denk dat er iets van banaan in zit. Ja, ik denk ook banaan of zo. Maar wel gemixt met iets. Maar ik weet niet wat. Misschien aardbei of zo? Ik weet niet. Ik denk banaan. Ja, met? Weet ik niet. Alleen banaan? Ja, ik denk... Nee. Misschien met banaan met appel... Appelmoes. Een soort van een beetje appelmoesachtig. Ja. Nou. Banaan met appelmoes. Nou, laten we kijken wat het is. Gemengd fruit. Oh, er staat alleen maar gemengd fruit. Ja. Oké, wacht even. Even kijken. Wat staat er in het fruitje? Oh. Er staan bananen op, een appel en een nectarine of een persie. En banaan. Even kijken of we kunnen vinden wat erin zit. Rijk aan vitamine C. Nee, er staat verder niet op wat erin zit. Die was wel te doen. Ja, oké. Nou deze. Niet deze. Oh, ik heb al een vermoeden. Wat is. Het is wel groen. Ja, ik heb al een vermoeden. Ik hoop niet dat het broccoli is. Ik hou niet van broccoli. Wacht, kijk. Ja, het ziet er niet zo... lekker uit. Zitten er knopjes in? Oké. Ja, ik denk dat het iets van broccoli is. Ja. Jouw favoriete groente. Nou, kom op. 3, 2,
Nee? Oké. Okay. Het is niet heel vies, maar... Ik vond die bruine boom net vies, toch niet? Ja. Dit is even vies. Maar het is een beetje flauw. Er zit niet heel veel smaak aan. Niet heel veel smaak aan. Vegetarische broccoli schotel. Wat het is. Het ziet er een beetje uit als... Het ziet er een beetje uit als deze. Ja. Hebben gehad. Laten we sluiten. Oh, ik heb geen idee. Het ruikt een beetje zoeter. Maar... Ik vind het een beetje ruiken naar... chocola. Nou. Het ruikt een beetje zoeter, snoep of zo? Ja. Koek of chocola? Ja, ik weet niet. Oké, maar 3, 2, 1. Maar deze is wel lekker. Banaan of zo? Banaan. Nee, het is geen banaan, denk ik. Ja, ik weet niet. Wat denk jij? Nou, het is een fruit met iets erdoorheen. Fruit met... Oh, biscuit! Dat is dat. En hier op het plaatje staat een nectarine en een persik. Dat is appel. Zo'n appel? Ja. Oh, nee. Wel een stukje appel. Ja. Volgende. Ik heb geen idee wat het is. Het is wel een beetje rodig. Dus ik heb geen idee. Hij ruikt heel kruidig. Oh, deze ruikt wel lekker. Het ruikt naar tomaat. Ja, vind ik ook. Die ruikt wel lekker. Nou, deze is ook zo dikker, net als die eerste. Er zitten wat stukjes in, denk ik. Nou. 3. 2, 1. Nee, deze is ook niet zo lekker. Maar het is wel iets van pasta, volgens mij. Ja, maar ja. Iets met tomaten? Ja. Ik denk pasta. Ik denk tomaat. Laten we kijken. Vegetarische pasta. Ja, hier staat wel tomaat bij. Hij is niet zo heel lekker. We hebben er nog eentje. Mm-hmm. En dit is de laatste. Ik ben heel benieuwd of die lekker is. Maar het valt wel een beetje tegen de smaak wat die baby's krijgen. Moet kunnen zijn. Ik dacht echt dat het lekkerder zou zijn. Ja? Ja. Nou. Het ruikt wel heel zoet. Ja. Het is wel heel, heel dunnig. Ja, heel waterig. Oké, wacht even. Het ruikt een beetje peerachtig of zo. Ja. Beetje zoetig? Ja. Het ruikt wel lekker. Ja. 3, 2, 1. Oh, deze vind ik nog wel. Ja, deze. Oh nee. Hij heeft een beetje een nasmaak. Echt? Ik vind deze. Vind je hem lekker? Ik vind deze de lekkerste. Echt? Ja. Nee, niet. Ik denk dat ik die met biscuit het lekkerste vond. Dus deze. Ja. En deze vind ik echt het vies. Die met bruine bonen met appel. Ja, die vind ik ook het vies. Maar ik denk dat ik deze het lekkerst vind. Ja? Ja. Nee, ik de biscuit maar. Hè? Mm-hmm. Dankjewel voor het kijken. Doei. En vergeet niet te abonneren en te liken.